Ik ben Saakje en ik ga je laten zien hoe je heerlijke gevulde kruimelcake appeltjes kunt maken. We hebben daarvoor nodig cakemeel van Koopmans. We hebben uiteraard appels nodig. Dan gaat door de cakebeslag gaan we een stukje boter doen, wat eieren en wat suiker. En straks voor de kruimel bovenop hebben we ook boter nodig, suiker en een klein beetje water. Nou, ik begin met het uitrollen van de appeltjes. Ik heb daarvoor even een bakblik opgezocht voor muffins. Dan kun je ze namelijk heel makkelijk inzetten en dan vallen ze niet om in de oven. Nou, ik heb met de ring even een dingetje uitgestoken, zodat je een mooi randje krijgt. En met deze boor, een soort parisienboor noemen ze dat, kun je ze heel mooi uitrollen. Nou, de stukjes appel die lekker zijn, die bewaren. Die gaan zo meteen door het cakebeslag. En kijk, en het klokhuis, dat wil je natuurlijk niet. Dus dat haal ik er even uit. Nou, met dit boordje gaat het super handig. En je holt ze even verder uit en maak het wandje niet te dun, want dan gaan ze misschien kapot in de oven. Nou, als je uiteindelijk alles uit hebt gehold, zet je in een cakeblik. En de stukjes appel, die mogen door het cakebeslag. Dat heb ik vast even voorbereid. Dus dat is niks meer dan even de boter zacht roeren met wat suiker, eieren doorheen en het meel. En ongeveer de helft van de stukjes appel doe ik er doorheen. Dit schep ik even goed, dat het mooi gemengd is. En dan kun je dit in de appeltjes scheppen. Ik vind het makkelijkst om dit gewoon met twee lepels te doen. Zo, de oven heb ik ondertussen even aangezet op 160 graden. En nu gaan we zo meteen natuurlijk nog dat lekkere kruimelbeslag maken voor bovenop. Nou, schep ze allemaal even vol. Voor dat kruimeldeeg gebruiken we weer dezelfde cakemeel. Ik heb kleine stukjes boter, heb ik vast even voorbereid. Die kunnen erin. Dit stukje mag ook nog mee. En wat kristalsuiker. Je kunt dit eventueel met een mixer doen, maar ik vind het ook makkelijk om het gewoon even met twee messen te doen. Mix je een beetje zo. Nou, dan kun je nog wat klein beetje water erin doen. Dat is voor de menging is het handig. Zo. En dit moet je even goed tot een mooi kruimeldeeg maken. Die gevulde appeltjes echt mijn favoriet als dessert. Het is heel lekker om die lekker warm te serveren. Nou, het ziet er al best wel als een mooi kruimeldeeg uit. Nou, dan schep je nog wat van die kruimeltjes. Natuurlijk kun je gewoon lekker met je handen doen. Doe je bovenop. Zo. Hier ook wat. Niet te zuinig. Verdeel het mooi over 6 appeltjes. En dan mogen ze in de oven. En als je ze dan ongeveer 40 minuten bakken, ziet het er zo uit. En ik vind het heel lekker om daar een klein bolletje ijs bij te serveren. Of misschien wat vanillevla. En dan heb je echt een fantastisch toetje. Kijk voor het hele recept of meer baktips op koopmans.com en heel veel plezier met bakken.